28 betonnen pjellen van elk dik 53 ton worden secuur te plak lijn. Ik logistiek een spultje van passen en meten, want de pjellen worden het stik onvierd en dellijn. Deze is gewoon een vaste oeververbinding wordt dit en deze wordt op deze hoogte gemaakt. Dus we willen dan in de provincie Friesland alle bruggen naar 2,5 meter boven het water brengen. En deze brug is op het moment aan de beurt. Er worden 2 bruggen, oude bruggen hier afgebroken en dan wordt deze voor in plaats gebracht. Als de brege klaar is, kan het verkeer nog vlugger van Snits via Wadsheim naar Balk. Het verkeer richting Spannenburg moet daarna een stukje verder rijden. Wadsheim is zelfs wies maar de Roenwaai, maar wel benauwd voor extra drukte op de rotonde. Alles komt hier langs, vanuit Sneek, vanuit Spannenburg. En dat is nog wel een spannend vraagstuk. Waar sommige mensen in het dorp zich ook wel zorgen over maken. Over hoe druk het op die rotonde gaat worden. Want we bedoelen natuurlijk niet dat we hier een verkeersknooppunt gaan krijgen. Het lezen van de pjellen komt heel correct. Het meest cruciale is dat we alle maatvoering precies in orde hebben en dat dat in elkaar past. Omdat hier alle stekken vanuit de beton en de stekken uit de liggers, die moeten elkaar kruisen. En het is allemaal onder 45 graden in dit geval. En dat moet precies tussen elkaar door. En dat maakt het heel moeilijk om de liggers te kunnen liggen. Het werk moet voor de winter klaar. En dan had deze plaats vlakbij de Oude Brege in alle gevallen geen drokke dik meer voor de door.